In de Bonifaciuskapel in Dokkum waard ons de moon het eerste exemplaar oerlange van een nijboek uit Titus Brandsma. In het boek binnen de laatste brieven bondelen die Brandsma schreeuwen vanuit Duitse gevangenissen en concentratiekampen nadat hij in de Tweede Wereldoorlog oppakt waard. Daar staat vooral in hoe hij in de gevangenis van Scheveningen zijn kloostercel vond en daar de vrede in zichzelf. Hoe hij in Amersfoort mensen die wel of niet in de kerk thuis hoorden samenbracht rondom de Rozenkrans. En hoe hij in Kleef bang was. En er tegenop zag om verder te gaan. En te weten dat zijn leven dan zou eindigen. En tenslotte in Dachau, de laatste brief, hoe hij daar zich overgeeft. Brandsma verstoor in 1942 in concentratiekamp Dachau in Duitsland. Feyen had grote bewondering voor de pater. Hij was hem binnen Brandsma zijn woorden joerterdij nog lieke actueel. En kunnen mensen lessen uit zijn brieven loeken. Ook als je leven heel beperkt is en je hebt veel handicaps en je kunt nergens naartoe, dat je misschien toch de vrijheid in jezelf kunt vinden. En dat heeft met God te maken. En het tweede, dat als je bang bent, dat dat heel menselijk is, maar dat je daarin toch gedragen kunt worden door Christus zelf en door de ander. En het derde wat je kunt leren uit deze brieven, dat als je je overgeeft aan God, dat je nergens meer bang voor hoeft te zijn. Commissaris van de Koning Arno Brok mocht het eerste exemplaar van het boek in ontvangst nemen. Hij bewonderde het de strijd van de vorige jaar heilig verklaarde Brandsma voor de Friese taal en cultuur. Hier in Dokkum in 1926 nam hij al actief in het Fries het wet, maar hij had alleen nog maar Hollands sprekende mensen in de kerken vanuit het beginsel dat bij mensen komen was vanuit de taal van het het. Dus ik gegeven om die taal te spreken.